Ha ha ha! Ha ha ha! Stond erbij en ik keek ernaar! Lekkere curryworst. Die boom daar. Doe je die boom? Nee, die daarnaast. Oh, die boom. Staat er al jaren. Hij lijkt oud, ja. Hoe denk je dat die is? Om dat te weten, moeten we hem ommaken. En erin tellen. Nee, dat doen wij niet. Ik ben te laat. Ik heb een ongeluk. Erg. Ik ben een ongelukje. Film. Gemorst. Veel gemorst. Ik heb koffie. Onvoorzichtig. Gazen gedronken. En dan toch nog te laat. Ja. Hazenspoed. Zijn zelden goed.